Welkom, één en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijk bewustzijn, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Leuk dat jullie er weer zijn. We zijn heel ver gekomen. Dit is eigenlijk één voorlaatste show. Dus we gaan vandaag hebben over alchemie. De alchemische symboliek in tarot eigenlijk, om specifieker te zijn. En ik denk niet dat het vandaag een hele lange show zal zijn, maar ik wil wel even zeggen dat in een van die, maar ik ga het zo direct erover hebben in ieder geval. Dat is zeg maar de show die ik zou iedereen aanraden om te kijken voordat we deze kijken. Dat is Het Occulte Onthuld, waar ik alle tradities min of meer langs ga. En ik denk dat we daarna gaan we volgende week over het waarzeggerij hebben. Dus dat wordt ook een leuke aflevering. Maar goed, laten we even de sheets erbij pakken. Want ik ga vandaag niet 2 uur lullen, mensen. Dus dat is wel wat, zou ik zeggen. Vandaag gaan we hebben over de alchemistische symboliek in tarot. Voor degenen die mij niet kennen, mijn werk is te krijgen op thegreatworkexperience.com. Dan krijg je dan, zeg maar, het is eigenlijk een plek waar je dan alles krijgt. Mijn podcast, video's, artikelen, monografieën, et cetera, et cetera. Het is een beetje meer mijn plek waar ik gemaakt had voor mijn kinderen. En gelange tijd zit ook mijn huiswerk daarop. Dus ik deel alles met iedereen. En de bedoeling is dat jullie ook het gebruiken en dan kunnen jullie ook zeg maar groeien daarin. Laten we het even zo zeggen. In de toekomst ben ik wel van plan om wat serieuzere onderzoeken zeg maar ook beschikbaar te maken, maar die zullen niet gratis zijn. Oké? Maar deze zijn wel gratis te verkrijgen. Dit is mijn boek, Anarchos. In principe, als we praten over de huidige stand van zaken, de huidige situatie. Dit is eigenlijk wat mijn boodschap is dat mensen gaan begrijpen, dat anarchie de enige oplossing is. Heel vaak zijn mensen bang voor dit woord, omdat natuurlijk anarchie in ons geprogrammeerd was, al zijnde chaos. Maar we zitten niet in chaos, we zitten in een democratie. Dus, en hoe weet ik dat, Glenn? Omdat oorlogen zijn en al die dingen, dat is chaos. Het is georganiseerde chaos, maar chaos nonetheless. Chaos is chaos. Ja? Het is niet omdat het georganiseerd is, betekent niet dat het chaos is. Ja? Maar anarchos betekent geen anarchie. Betekent anarchie, maar betekent geen chaos. Anarchie betekent geen chaos. Anarchie betekent zonder regeerders. Maar niet zonder regels. Want de regels zijn ingebouwd in de natuur. En dat zijn de natuurwetten. Dus het boek tracht dit idee natuurlijk naar voren te brengen. En mensen uit te leggen dat hun zelf verantwoordelijk zijn voor hun eigen daden. En ook voor hetgene wat in de op aarde gebeurt. Dus het is wel belangrijk om dat te begrijpen. Maar in ieder geval, het is in 3 talen beschikbaar. Ik neem een klein beetje tijd. Maar het begin en het einde neem ik altijd een klein beetje tijd voor dit. Zodat mensen een beetje mij kunnen ondersteunen ook met mijn werk. En, maar goed, in ieder geval, het is beschikbaar op Amazon, bol.com, et cetera. Kost niet rond 7 euro of zo. Oké, dit is, ik raad iedereen aan voordat we verder gaan, om deze podcast en videocast te beluisteren. Vandaag gaan we hebben over alchemie. En deel 1 van Het Occulte Onthuld, dat is dan zeg maar rechts beneden daar. Onderaan zie je 2 zwarte, je kan zeggen sheets, 2 zwarte afleveringen. En de eerste is deel 1. Daarin heb ik alchemie, wat we nu vandaag gaan bespreken, heb ik de traditie daar heb ik uitgelegd. Vandaag gaan we die traditie van alchemie koppelen met tarot. En dat wordt een heel interessant aspect van de tarot, eigenlijk van alchemie zelf. Want zover ik het weet,
Volgens mij heeft niemand de tarot met alchemie bij elkaar gebracht. Althans, de manier hoe ik het ga doen dan in ieder geval. Dusver ik het weet. Ik heb wat dingen doorgenomen. En ik heb dat nog niet gevonden. Dus van mijn optiek is dit een vrijwel unieke presentatie. Oké. Zoals altijd, niks is nieuws onder de zon. Ik ben vandaag, wat ik ga bespreken, bestond al. Bestaat vandaag en morgen gaat het nog steeds hetzelfde zijn. Dus ik ben niet de bedenker van dit allemaal. In feite, de Egyptenaren vroeger, die begrepen ook wel dat hun niet de creator zijn van ideeën of van niks eigenlijk. We zijn eigenlijk sowieso alleen maar aan het ontdekken waar we nu zijn in deze construct, wat ik nou noem. In deze realm, in deze fysieke wereld. We zijn dingen aan het ontdekken. We zijn niet dingen aan het. We zijn geen uitvinders. Heel vaak mensen die zichzelf uitvinders noemen, dat is echt een hele grote egotrip zelfs. Want gedachtegangen, die zijn geen fysieke dingen die je kan bezitten, bij wijze van spreken. En die komen ergens vandaan. Dus als je zegt van waar komen je gedachten vandaan, waar komen je gevoelens vandaan, dat zijn dingen ook die de tarot erover heeft. Vandaar hoe noem je dat? De bekers. We hadden staven, bekers, zwaarden en pentakels. Dat heeft te maken met emoties. Maar je gaat ook zien, maar het heeft ook te maken met de klassieke elementen. En je gaat zien dat in alchemie de klassieke elementen een andere rol gaan spelen. Maar dat is dan niet te menen. Het heeft min of meer hetzelfde idee komt het weer naar voren. Maar alchemie is, ik kan niet zeggen een van mijn favoriete tradities, maar het is wel een leuke traditie om in te duiken, omdat het ook te maken heeft met, als ik me niet vergis, wat ze dan noemen in het Nederlands, scheikunde. En in scheikundeklas vond ik het ook wel zo leuk om allerlei soorten chemicaliën bij elkaar te gooien en rare substanties maken. Dat vind ik leuk. Maar als ik deze kennis zou hebben gehad, dan misschien zou het verhaal van de scheikunde beter, had ik in plaats van een 6 misschien een 8 of een 9 of zo. Hè? Goed, zoals hier te zien heb je daar de laatste 2 afleveringen. Volgende week dus waarzeggerij. Voor degenen die hier zijn voor de waarzeggerij, nou zou ik zeggen, kom maar volgende week. Dan gaan we een paar dingen erover hebben. Die les probeer ik ook best wel uniek te maken. Dat het dingen besproken wordt dat niet vaak besproken wordt. Sowieso krijg je van mij niet de normale, zeg maar, quote-unquote, de normale lessen die je daarbuiten krijgt. Ik probeer meer diepte in te gaan en ook meer diepte geven. Dus meer vlees geven of meer. Ik ben veganist. Dus vlees zou ik niet in mijn vocabulaire moeten zijn. Maar ik zou in ieder geval meer body geven. Meer dan alleen maar de normale lessen. Oh, dankjewel. Dankjewel. Dankjewel team. Ja, dat klopt. Dus het zal een hele leuke dag zijn, denk ik. Oké, mensen, wat gaan we vandaag hebben? Oké, vandaag gaan we een kort, maar essentieel overzicht en een verbinding maken tussen alchemie en tarot als instrument van zelftransformatie. Oké? Dus we gaan de tarot gaan we dan pakken en dan gaan we koppelen met alchemie. Niet vergeten, vorige seizoen hebben we Kabbalah besproken. En aan het einde hebben we tarot besproken. Dus we hebben tarot gebruikt om Kabbalah een beetje te koppelen. Nu hebben we tarot besproken en dan gaan we alchemie gebruiken. We hebben ook een klein beetje weer Kabbalah gebruikt, want de letters en zo'n dingen, die kon ik niet eruit laten. Maar ik wil wel dat wij, zeg maar,
in principe, dankjewel Gisela. Dus in principe wat ik wou is dan de volgende seizoen wou ik dan alchemie, dieper in alchemie. Maar dat gaan we natuurlijk niet doen. Omdat ik heb al besloten om eerst de Bijbelse verhalen te gaan bespreken. Volgende seizoen. Dat betekent als ik niet vergis, in maart. Oké? Dus betekent, hou jullie Pika Pika natuurlijk in de gaten. Want daar komen natuurlijk ook de promo-video's eruit. Wat we gaan specifiek bespreken in maart. En hou mijn website ook in de gaten. Want daar heb ik ook heel vaak banners en dat soort dingen. Die praat over precies wat ik dan ga bespreken. Dus ja. Dus vandaag gaan we hebben over alchemie. Dan gaan we kort hebben. Als je meer wil weten, dat wil ik zeggen. Als je meer wil weten, dan ga je het occulte onthuld deel 1. Daar bespreek ik de meeste occulte systemen in het algemeen. Oké? Laat me eventjes naar de volgende. Ja, 4 maart. Rond 4 maart is de volgende seizoen. Dankjewel, dankjewel. Ja, dus waarom is het belangrijk eigenlijk? Omdat alchemie in principe niet alleen gezien wordt als een fysieke, zeg maar, transmutatie. Want voor degene die een beetje geverst bent in scheikunde en dat soort dingen. Scheikunde sowieso is een klein beetje anders. Maar alchemie was de basis voor scheikunde. Scheikunde in een moderne context, zeg maar, is een klein, het is een, ja, ik zou niet zeggen heel anders, maar ze zijn wat meer met materialistische elementen bezig. Dus, en ik ben heel voorzichtig om dit te zeggen, want natuurlijk heb je te maken met gas en al die dingen. Maar laat het even zo zeggen, alles wat immaterieel is, dat doen ze niet aan. Ja, dus ik denk dat dat een betere manier is om dit uit te leggen. Dus als het niet zeg maar, immaterieel is. En alchemie, zeg maar, wat ik nu ga doen, die gaat dan met de immateriële aspect van alchemie gaan we dan doen. Dus dan gaan we de spirituele reis ook gaan we alchemie gebruiken om het uit te leggen. Want wat wij ervaren hier in de materiële wereld is hetzelfde in de immateriële wereld. Nou, niet vergeten, hè, wat ik dan hier zeg maar noem de geestelijke geest, die wordt op verschillende aspecten, op verschillende manieren gebruikt. Maar wanneer ik meestal geest zeg, bedoel ik immaterieel. Ja? Want geest zelf, in principe, is materieel. Dus het woord betekent materie. Want geest zijn de krachten die de materiële zeg maar, moleculen met elkaar bindt. En omdat je die kracht niet ziet, kan je zeggen dat het ook geest is. Maar wat ik dan heel vaak wat mensen praten over geest, dan bedoelen ze de immateriële wereld. Ja, hetgene wat je niet kan zien in het algemeen. Maar dat doe ik ook hiermee als ik dan praat over geest. Maar in ieder geval, het is ook een spirituele reis die de tarotkaarten perfect weerspiegelen. Dus die twee, alchemie, die weerspiegelen dat ook samen met de tarotkaart. Dat gaan we nu erover hebben, ja. Oké, we gaan starten met een heel simpel aspect. Wat is alchemie in ieder geval? Ja, alchemie is een oude filosofische en proto-wetenschap. Dat betekent nog in wording. Er moeten nog dingen gedaan worden. Er zijn nog meer dingen te ontdekken en te onderzoeken. Ja. En die zich richt op de transformatie van materiële en de spirituele transformatie van de mens. Ja. Dat is eigenlijk alchemie. Het heeft te maken met transformeren van het ene stof naar het andere stof. Nou, daarboven heb ik de symboliek van wat ik dan noem de klassieke elementen geplaatst. En de klassieke elementen heb je daar, de eerste is dan vuur. De tweede is lucht. Ja. De derde die je daar ziet, is
aarde. En de laatste is dan water. Dus het begint met vuur, eindigt met water. Dus in het midden daar krijg je lucht en aarde. Oké? En dat zijn eigenlijk ook de 4, wat ik dan noem de archetypen. De klassieke elementen zijn de 4 archetypen. Ja, vuur en water is papa en mama. En lucht en aarde is zoon en dochter. Ja? Dus dat zijn wat we noemen klassieke elementen. Nou, natuurlijk, je gaat het nu een klein beetje bespreken. Natuurlijk, het probleem is dat je dan hebt dat. Dit noemen we ook de klassieke elementen, omdat vanaf de optiek van wat ik dan noem de scheikundig aspect, de moderne alchemie, zeg maar, praten ze over andere basiselementen. Want vroeger noemen ze dit basiselementen, dit is niet meer basiselementen, dit is niet zeg maar klassieke elementen geworden. Want het is natuurlijk de waterstof, zuurstof, stikstof en koolstof. Er was één. Ik had één aflevering waar ik hierover had. Dat alle levende organismen die bestaan uit deze 4 basiselementen. Daarom zijn ze in alchemie ook niet meer basiselementen. Want we weten, je kan zeggen beter. Ja, het is waterstof, zuurstof, stikstof en koolstof. Die zitten overal. Maar wat ik dan noem hier de klassieke elementen, die hebben wel een hele belangrijke rol. In alchemie, in het algemeen, heeft het niet te maken met vuur aan zich. En ook niet te maken met water aan zich. En ook niet te maken met lucht aan zich. Maar ook niet te maken met aarde aan zich. Dus het is vuur, water, lucht en aarde. Dat is niet helemaal wat het bedoelt. Natuurlijk heeft het ook mee te maken, maar het is niet helemaal dat. Wat je moet begrijpen, wanneer we praten, vooral in het geestelijke aspect, over dan zeg maar de transformatie van, of het gebruiken van vuur. En het heeft te maken met de kwaliteit van die dingen. Dus vuur, de kwaliteit van vuur, het branden, het loslaten van dingen. De kwaliteit van water, de flexibiliteit, het schoonmaken van dingen. De kwaliteit van lucht, het is meer van het reageren met het lucht. Kan je een beetje zien als bijvoorbeeld de metalen die ook reageren met lucht. Dat is een reactiemoment. Een plek waar ook na het schoonmaken, dat je dan op een hoger niveau zuiveringproces, zeg maar. En uiteindelijk de aarde, dat is dan het vastig aspect. Dus wat dit eigenlijk bepaalt, dit zijn de 4 basis, ja, je kan zeggen vormen van elk element. Elk element kan vast zijn. Elk element kan in principe verdampen. Elk element kan een vloeibaar vorm hebben en elk element kan een soort plasma vormen, hitte. Ja? Dus dat zijn de 4 basisdingen. Nou, als we die vertalen naar bewustzijn, dan hebben we te maken van dezelfde 4 aspecten van bewustzijn. Weet je wel? Dus dan heb je te maken met denken, dan heb je te maken met gevoelens. En dan heb je ook te maken met acties. Nou, de 4e aspect dat bijna erbuiten gelaten wordt, is in principe de spreken. Oké? Spreken is de 4e aspect. Dus je hebt denken, voelen, spreken en doen. Ja? Dat zijn weer de vier, dat is de familie zou ik zeggen. Ja? De vier vormen van expressie waar bewustzijn zich uit. Maar heel vaak spreken wordt niet meegenomen, want spreken is de dochter. Het is een passieve vorm. Ja, het is dan de dochter. Maar het is wel wanneer de gedachte en hart bij elkaar komt, dan spreek je. Dus dat zijn ook allemaal die 4 daar. Nou, als we dan dit koppelen met onze leringen van hiervoor. Vuur is de vader, water is moeder, lucht is zoon en aarde is dochter. Oké? Dus ik hoop dat dat duidelijk is nu. En dus alchemie in het algemeen heeft
ja, we kunnen het gebruiken om echte verbindingen te maken, los te maken. Zelfs de proces kunnen we gebruiken om dat te doen. Maar het is ook gemaakt om ons bewustzijn, zeg maar, alchemisch ook te verbeteren. Dat kunnen we ook geestelijk gebruik van maken, van de kennis. Dat is het hele idee eigenlijk. Nou, dan hebben we de stadia van alchemie. Nou, in mijn andere podcast, ik praat nu over het occult ontwil deel 1, heb ik de derde stap hier niet besproken. Dus we hebben nu te maken over Nigredo. Nigredo is, ik koppel dat met vuur. Want als jij start met de verzuivering van elk element, dus in dit geval is de basismetaal is je bewustzijn, die proberen we naar goud te brengen. Dus we gaan basis lood, bij wijze van spreken, proberen we goud te maken. Dat is het hele idee. En in de vroegere verhalen hoor je heel vaak goedenavond. In de vroegere zeg maar verhalen hoor je heel vaak dat mensen praten over lood goud maken. Kan dat fysiek? Blijkbaar kan, misschien, ik weet het niet. Ik heb het nog niet gedaan, dus ik kan helaas dat niet met jullie mededelen. Maar wat ik wel kan zeggen is dat het geestelijk of bewust, je bewustzijn kan het wel. Dus je kan van zeg maar, een slecht bewustzijn met slechte gedachten, met een negatieve persoon, kan een positieve persoon worden. Bij wijze van spreken. Dat is wat ze bedoelen ook met lood goud maken. Ja? Dus dat kan wel. Dus als we dit proces gaan gebruiken om onze bewustzijn, want dat ga ik over. Ik ben geen scheikunde leerkracht, dus ik heb het te maken met psychologie. En ik heb het te maken met ons bewustzijn. Dus daar heb ik het meestal over. Als we dan zeg maar de alchemie gaan gebruiken om inzicht te krijgen in hoe we ons bewustzijn kunnen gaan verbeteren, dan is Nigredo de staat van elk, kan je zeggen, negatieve bewustzijn. Dat is dan het zwarte werk. Dus dat is waar we vuur moeten gebruiken. Dus van waarheid, zou ik zeggen. Instructies van de vader, want de vuur is de vader. Instructies van de vader, stabiliteit van de vader. Om de ego kapot te maken. De afbraak van de ego noemen ze dat. We gaan de componenten, dus hetgene wat het vasthoudt, door vuur gaan we het losmaken. We gaan jouw foutieve gedachten gaan we weghalen. Ja? Dat is, zo begint het. En ik zeg dat vuur is de natuurwet zelf. Enigszins. Natuurwet zelf is onze leerkracht. Die moet eigenlijk gebruikt worden om het af te breken en eigenlijk ook weer te verzuiveren. Dat is het volgende aspect, albedo. Ja? Dus het symboliseert Nigredo eigenlijk het aspect van symbolisatie van ontbinden symboliseert ontbinding en chaos. Dus het is het chaotische aspect van ons bewustzijn, die gaan we ontbinden. En het proces is verrotting en loslaten. Nou, heel vaak mensen associëren verrotting niet met verbranding, maar in principe verrotting is verbranding, want het is het ontbinden daarvan. En het ontbinden gebeurt alleen maar door verbranding, dus het kan niet anders. Dus het is alleen maar, het gaat heel langzaam. Mensen merken niet eens dat het een vorm van ontbinding is. Dus uiteindelijk wordt het helemaal tot as gebracht. Dus je moet je bewustzijn eerst afbreken. Dus je oude geloofssystemen moet je dan afbreken. Geloofssystemen over dat we dingen moeten. Niks moet. Ja? We moeten geen regering te hebben. We moeten geen religies te hebben. We moeten niks van die dingen hoeven. Wat wel moet, is dat wij elkaar we moeten vrij zijn. Want als we niet vrij zijn, kan de ziel zich niet ontwikkelen. Dat is de enige moed die we moeten. Voor de rest niks moet. En wat ik ook zeg is, wat eigenlijk ook moet, zijn hetgene dat het construct vasthoudt. Dus het construct is het universum. Dat zijn de natuurwetten. Daar kunnen we niet eromheen. Want anders kunnen we dan niet een gedeelde of een individuele ervaring hebben. Die dingen moeten. Maar voor de rest niks moet. Want er moet is vrijheid. Dat moet. En de andere dingen die moeten is natuurwet. En in principe en klaar. Ja? De vrijheid heeft te maken met je vrije wil. En de natuurwet heeft te maken met wat ik dan noemde de deterministische kant van het universum. Universum die heeft een bepaalde route die hij loopt. En daar kunnen we niks aan doen.
We kunnen het alleen maar invloeden met onze vrije wil. Dus niks staat vast. Want we kunnen vandaag alles besluiten. En morgen kan het veranderen. Daarom is waarzeggerij ook een beetje een grijs gebied. En moeten we zo zeggen. Want het is niet helemaal incorrect. Maar het is wel een grijs gebied. Omdat er bestaat iets dat heet vrije wil. En ik weet dat mensen proberen dat te zeggen van dat dat niet bestaat. Maar het bestaat echt. Daadwerkelijk bestaat het. Dus daarom is vuur gekoppeld bij het Nigredo, want dat is dan het afbraakaspect. En met vuur kan je dat doen. En dan kan je dat ook met elke basiselement. Voordat je een ander element krijgt, moet je het eerst afbreken. Dus in de oude, je kan zeggen in de oude Egypte, hadden ze het over dat het vuur nodig is voor die afbraak. En ook in het aspect van de bewustzijn. Dan hebben we albedo, dat is dan het witwerken, dat is eigenlijk het wassen daarvan. Dus in principe is wanneer je iets afbreekt, moet je het, laat ik het even zo zeggen, moet zuivering plaatsvinden. Dus wat vervang je het wel met? Dus oké, we breken de oude ideeën af, maar wat wordt er dan mee vervangen? Dus welke ideeën vervang je de oude ideeën mee? En dan zorg ervoor dat de nieuwe ideeën wel zuiver zijn ten opzichte van de oude ideeën. Dat tenminste zuiverder zijn, beter zijn. Ja, dan de troep die we daarvoor geloofden. Ik zeg altijd, we hoeven niet te geloven, maar goed, we moeten ervaren. Dat is wat de Gnostics daarover hebben al die tijd. Kunnen wij natuurlijk ook gaan bespreken, die traditie. Maar dat ga ik nu niet beloven. Maar in ieder geval krijgen jullie deze, alchemie, volgend jaar, en Bijbel. Ja, dus, en dan heb je dan te maken, en dat heb ik dan met water geassocieerd, omdat water daar schoonmaakt, zuivert. Ja? En dat is wat ik dan noem ook de spirituele reiniging die plaatsvindt. En dan heb je daar eentje die ik in mijn eerdere podcast niet heb besproken. En het was een bewuste keuze. Maar hier heb ik besloten, omdat wij natuurlijk meer dieper in het verhaal van alchemie gaan, dan geef ik je meer. Maar hier praten we over citrinitas, dat is geelwerk. Het is symbool voor verlichting en bewustwording. Dat is een heel belangrijk aspect. Dus niet alleen maar het zuiveren van de geest is belangrijk, maar ook dat je dan begrijpt. Laatst heb ik ook met iemand erover gehad. Wij moeten niet alleen maar kennis tot ons nemen. Dus niet alleen maar de juiste informatie tot ons nemen, maar we moeten ook op de juiste manier begrijpen. Er zijn twee aspecten die dan samen moeten werken. Je moet de kennis en begrip moet je bij elkaar toevoegen om bijvoorbeeld wijsheid te krijgen. Wijsheid is de juiste acties ondernemen op basis van de goede kennis en goede begrip. Die tweeën kunnen alleen maar wijsheid als vrucht. Ja? En heel vaak wijsheid wordt gezien als een jongen, de zoon. Ja? De wijsheid kan zien als een zoon, want het heeft een actieaspect daarin. Ja? Maar het is ook, omdat natuurlijk moeder en vader bij elkaar komt, daar hebben ze van, er zit ook een aspect van hoe noem je dat? Een aspect van de vrouw. Ja? Omdat je dan kennis tot je nemen is in principe is het vrijwel passieve aspect van jou. Als je kan een boek lezen, dan ben je eigenlijk niks aan het doen dan alleen maar lezen. Tot je kennis tot je neemt. En begrijpen ook. Is een hele passieve. En actie is een actieve aspect van je. Dus dan ga je echt iets doen. Ja? Iets creëren, iets maken. Ja? Dus dat is dan citrinas, dat is dan echt het aspect van helderheid, spirituele helderheid en intellectuele. Dus wat je in principe. Daarom is het ook lucht, het is de zoon. Dus heel vaak wordt het wijsheid ook als een zoon genoemd. In de Bijbel ook sowieso. Maar in sommige tradities wordt wijsheid ook als een vrouw gezien. Ja? Omdat moeder wordt als een wijze aspect van de heiligheid. Van heiligheid gezien. Dat ook klopt. Dus heel vaak zijn deze dingen alleen maar bepaalde manieren om dezelfde te bekijken. Ja? En dan heb je dat de laatste aspect is rubedo. Dat is dan aarde. Dan zou ik zeggen dat dat de dochter is. Ja, en dat symboliseert voltooiing en eenheid.
Ja, waar alles tot één gebracht wordt. Ja, integratie en perfectie. Nou, als je dit al een beetje ziet, dan zie je al dat we in de tarot al deze dingen hebben. Ja, dus dan gaan we het eventjes alchemie en moderne wetenschap. Dan zeg ik moderne alchemie, in principe mensen, de chemische basis van transmutatie wordt de grondslag voor de moderne chemie. Bijdragen van alchemisten zoals Paracelsus, sorry. Er is een geneeskunde geweest en Newton, dat kent iedereen van de natuurkunde. Ja. Die waren in principe bijdragers hieraan. Maar die waren ook occultisten die dan zeg maar bezig waren met alchemie. En een psychologische alchemie, waar ik dan het meest over heb, is waar we ook al hebben over gehad, Carl Jung. Ja, die verbond zeg maar alchemie met de innerlijke psychologische reis. Dat heeft Carl Jung gedaan. Dat heeft hij uit de occulte gebracht in zijn werk. Dus de stadia van alchemie weerspiegelen processen zoals de integreren van het onbewuste en het bereiken van zelfrealisatie. Dat is in principe wat allemaal in. Dus als jij, ik zou zeggen, iedereen die, want dat doe ik ook, dat mag je dus wel weten, die onderzoek doet. Ik zou altijd een traditie pakken die jou aanspreekt. Je bestudeert de traditie, probeer de componenten te begrijpen. Als jij bijvoorbeeld met scheikunde wil bezig zijn, dan zou ik zeggen, doe maar met alchemie. Gebruik alchemie als een soort basistraditie. Je duikt erin en dan ga je dan de aspecten daarvan proberen te koppelen met aspecten van scheikunde, bij wijze van spreken. En dan daaruit komen nieuwe ideeën, nieuwe dingen vanuit. Dit is hoe mensen het doen. Het is niks nieuws onder de zon hoor. Dat is hoe ze het doen. Dit is hoe je tot nieuwe kennis komt. Want de oude raamwerk, die duw je sowieso automatisch naar de juiste pad, naar de juiste waar je moet gaan kijken. Oké? Dus ja, ik heb alleen maar één ding dat ik wil zeggen met al dit verhaal die ik nu vertel, vanaf dag 1 tot nu eigenlijk, is dat wij kaderen dingen in kleine stukjes. Hè? Dus we praten over water, vuur, lucht, et cetera, et cetera. Ook al zie je dat in de wereld, zie je dat ook een soort van verdeeld. De dingen zijn in het echt niet verdeeld. Het is gewoon, alles is een eenheid. Dat is de eerste wet van de Egyptenaren geweest ook. De wet van eenheid. Alles gaat tot één. Eén is, zeg maar, waaruit alles eruit komt. Eén is het aspect van het potentie van alles. Alles is één. Ja? Wij krijgen onze eenheid door de natuurwetten. Dus door de natuurwetten, die houdt ons tot, dat is dan, je kan zeggen, geest. Het is een kracht die ons inhoudt, bij elkaar houdt. Maar en zo zie je ook het hele verhaal van Kabbalah en van chakras en al deze dingen die dan ons aspect, ons hogere zelf, ik kan zeggen onze ziel, verdeelt in kleine stukjes. Ja. Het is niet echt een kleine stukjes. Het is een manier om elk aspect van dezelfde ziel te bekijken. Dus Kabbalah, precies hetzelfde. Je hebt dan die 10 sfirots. En want je kan zeggen, oh, God is liefde. Maar het is alleen maar één van die sfirots. Dat is dan Tefiret. Dat is het middelste bolletje, het gele bolletje. Ja? Maar het is een aspect van goddelijkheid. Ja? Onze ziel, precies hetzelfde. Het is een aspect van goddelijkheid. Alles is God. Dus we zijn allemaal één. Dus daarom, als je deze ideeën pakt en je gaat de natuur ermee onderzoeken, ja, hou dat in de gaten. Het is een aspect om hetzelfde te zien. Alles is hetzelfde. Alles komt uit hetzelfde. Alles voortvloeit uit hetzelfde. Niks is eigenlijk anders dan wat jij dan zeg maar denkt anders te zijn, is alleen maar een ander aspect van hetzelfde. Dus andere woorden, ik praat met mezelf nu. Jullie zijn mij, ik ben jullie. Ja? Dus het is alleen maar een ander aspect. Als je dat alleen maar begrijpt, dan ga je goed voor je buren. Ga je goed om met je buren. Dan ga je ze niet
lastigvallen. Want lastigvallen aan je buren is aan jezelf lastigvallen. Je buren vermoorden is jezelf vermoorden. Ja? Dus oorlog voeren met anderen is oorlog voeren met jezelf. Zou je dat leuk vinden met je? Dat is vandaar dat de Christus, die ze dan in de Bijbel over heeft, die praat over, je moet lief hebben aan anderen zoals je aan jezelf lief hebt. Ja, dat was de tweede wet of zo. Ja, het liefhebben aan in het Nieuwe Testament in ieder geval. Liefhebben aan jezelf, of aan anderen zoals je jezelf lief hebt. Want ze hebben Christus op een gegeven moment in een van die boeken, ik ben even nu niet zeg maar bij de hand, maar het was, ik kan wel begrijpen, want iedereen kent de 10 geboden, maar op een gegeven moment in het Nieuwe Testament vragen de mensen aan de Christus, wat is de belangrijkste gebod? Wat is het belangrijkste? En hij antwoordde, ja, nou, in principe, de creator is boven alles. Dat is hetgene wat je dan moet begrijpen. En het tweede is elkaar liefhebben als onszelf. Ja? Dus ik hoop dat dit duidelijk is nu. Van waar de moderne alchemie, of wat ik dan ook noem scheikunde, vandaan komt. Het komt gewoon van de vroegere alchemie. Dat vormt de basis van alles wat we nu ook hebben. In principe, niks wat we nu hebben is ook nieuw. Hè? Dat denken mensen ook altijd. We zijn allemaal zo slim. In principe, ik heb ook vaker gezegd, we zijn dommer geworden. Ja? We zijn dingen gaan verkrachten. We zijn dommer geworden. Het is allemaal onzin, allemaal troep. Ja? Laat me eventjes... Dat symbolen in alchemie. Ik heb 4 belangrijke symbolen in alchemie, heb ik dan hier besproken. We hebben de steen der wijze. Dat is iets dat bij Indiana Jones is dat heel bekend. Steen der wijze. Dat komt uit de occulte traditie van alchemie. Het is wanneer je dan zeg maar, je kan zeggen wanneer je de latente kracht in jou hebt wakker gemaakt. Wat ze dan noemen dan de kundalini in de Oosterse wereld. Wat ze ook noemen de segmet in de Egyptische tijden. Ze noemen het verschillende namen ervoor in ieder geval. In ieder geval, of de Heilige Geest in de christendom, dat is dan zeg maar de steen der wijze. Dat is belangrijk voor verschillende aspecten van wakker worden. Oké? Het is dan zeg maar in alchemie wordt het gezien als het doel om lood in goud te veranderen. Ja? En dan ook spirituele onsterfelijkheid te bereiken. Dat ook waar is. Dus op het moment, en dit is iets dat, is een kleine ervaring van mezelf, maar zonder te veel in details in te gaan, wat ik wel wil delen met jullie is dat mensen tegenwoordig niet bezig zijn zich af te vragen hoe bereik ik onsterfelijkheid. Dat is een vraag dat onze ouderen continu mee bezig waren. Wij hebben op een of andere manier ons bij neergelegd dat we alleen maar 80 jaar kunnen leven. En als jij begrijpt dat wij creator zijn van onze eigen realiteit, als jij denkt dat je 80 leeft, dan 80 wordt dan ook een beetje meer of meer de doeljaren voor jou. Maar als jij zegt van ik ben wel geïnteresseerd om langer te leven, dan zet je je gedachten, je hart en je actie, zet je dan in een harmonische lijn waar je dan ook gaat zoeken hoe je dat doet. Ja, want dat was de hele reden voor zo'n occulte traditie waarmee mensen ook mee bezig waren. Om te begrijpen hoe hun lichaam werkt, hoe het universum werkt en hoe ze dan zeg maar hun leven kunnen langer maken en om van deze constructie het maximale van te genieten. Ja? Dus daar heb je dan ook de Ouroboros, daar heb ik ook een beetje over gehad. Dat komt ook uit de alchemische hoek. Ja, dat is een slang die zijn eigen staart eet. Dat symbool voor eeuwigheid en cycli. In principe ook heeft te maken met leven in het algemeen. Dat wij dan onsterfelijk zijn. Dat materie ook niet... materie gaat niet weg. Het is iets dat altijd terugkomt. En we hebben ook alchemische ei. Ja, dat is het ei, de moeder waar het kind geboren wordt. Ja. Het staat voor potentie en kosmische schepping. En de zon en de maan, dat is ook heel belangrijk.
Dus deze 4 elementen, dus 4 symbolen, zijn 4, naar mijn inziens en naar mijn onderzoek, de 4 belangrijkste aspecten, de 4 belangrijkste symbolen van alchemie in het algemeen. Ja? Dus nu gaan we zeg maar in de 3, wat we dan noemen de tria prima, of wat ze ook noemen prima materia. Dat is dan kwik, zwavel en zout. Dat zijn die 3 symbolen, die zitten daar rechts gekoppeld tot 1. Ja, dat zijn die 3, kwik, zwavel en zout. Nou, ik moet wel eerlijk zeggen, we hebben letterlijk te maken over kwik, zwavel en zout. Als je kan zeggen residu, zwavel, residu van vuur, zout. Je kan zeggen in de aarde op aspect, kwik kan je zeggen in de hoe noem je dat? Wateraspect. Dus het zijn hetzelfde vuur, water, lucht en aarde. Dat zijn ze allemaal. Ik zou zelfs zeggen, nog eentje erbij zetten. Dat zou ik dan fosfor noemen. Fosfor. Maar in de dusver, ik heb het nog niet. Laten we het even zo zeggen. Dit is. Overal krijg ik alleen maar deze 3. Ik zou nog om het 4 te maken, zodat we dan zeg maar de zwavel, de fosfor, de kwik en de zout zouden hebben. En dan denk ik dan dat het een traject compleet is. Daarom noem ik het ook een proto-wetenschap, omdat het nog in wording is. Ze zijn nog mee bezig, tot de dag van vandaag, mensen. Ja, tot de dag van vandaag. Zo, hoe koppel ik deze nu eigenlijk met de tarotkaart? Dus als je kwik pakt, dan zou ik het koppelen met lucht en dus ook met geest. En dan zou ik dan de ster en de magie erover aan koppelen. Nou? Dus de kwik staat voor geest, flexibiliteit en communicatie. Symboliseert beweging, verbinding tussen spirituele en materiële. Dan heb je in tarot heb je dan natuurlijk de magie en de ster. En je weet natuurlijk wat ze betekenen. De magie is een creatieve energie. Start van alles, wat kan je zeggen. En dan heb je natuurlijk de ster, inspiratie en verbinding. En dan heb je de diepere symboliek. Kwik vertegenwoordigt het vermogen om te reflecteren en bewustzijn te transformeren. Dus je wil eigenlijk je bewustzijn transformeren. Je gaat ook zien straks, als ik de fases ga, dus de Nigredo, Albedo, Citrinitas en Ribedo, dat ik dan deze 3 dingen, ik vind deze persoonlijk meer kwaliteiten. Kwaliteiten die je moet ontwikkelen om je te transformeren, elke keer te transformeren in die 4 basisfasen. Ja? Dus om je bewustzijn zeg maar te ontwikkelen. Dus ik zou dan kwik gebruiken als een soort symbool voor een kwaliteit. Ja? Dus hier is het gewoon, je moet flexibel zijn, open zijn voor nieuwe ideeën en om te communiceren. Dat is een kwaliteit. Dus die gebruik ik in elke fase die ik ga, gebruik ik kwik om zeg maar nieuwe informatie tot mij te nemen, waardoor op het moment dat ik nieuwe dingen ga accepteren, breek ik dan zeg maar de oude af. Dat is in Nigredo. Dus kwik in Nigredo is het element, de kwaliteit om het af te breken. Daar ga ik zo direct ook dieper in. Ja? Dus we hebben zwavel hier. En in zwavel is er eigenlijk een residu in principe van vuur. Ja? En zwavel staat voor vuur, in ieder geval passie en transformatie. Het vertegenwoordigt de ziel die zich manifesteert in energie en wilskracht. En hebben in tarot is de kracht en is ook de zegenwagen. Ja, zegenwagen is eigenlijk persoonlijkheid zelfs. De ziel heeft een persoonlijkheid. En dus daarom is zegenwagen een hele, dat is dan zeg maar de kaart voor zwavel hier. Die kwaliteit in ieder geval, die aspect van de ziel. Het is wilskracht. En de kracht is natuurlijk de creatieve energie. Ja? De beheersing van de innerlijke passie. Diepere symboliek, het vuur van transformatie is essentieel voor de spirituele groei. En dan zie je daar, je hebt het nodig voor het, die kwaliteiten heb je ook nodig. Ja? Je hebt wilskracht nodig om door te gaan naar de volgende fase. En je hebt beheersing van de innerlijke passies nodig. Wat je wil doen, wat je wil gaan doen. Heel vaak, als ik met mensen praat bijvoorbeeld,
hebben ze in het algemeen heel veel doelen in hun leven. Maar het probleem met al die doelen is, ze hebben zoveel dingen op hun bord gezet. Ja? Al die energie die wordt verdeeld aan al die dingen. Dus daarom is het soms heel vaak slimmer om te focussen. Één aspect. En een volledige passie instoppen. En je beheerst de passie eigenlijk als het ware. Want je bent niet met allerlei soorten dingen tegelijk bezig. Je kiest 1 of 2 dingen en dan zet je 100% van je energie erin. En dan als je klaar bent met dat, dan ga je naar de volgende. En dan weer naar de volgende. En dan weer naar de volgende. Dus ik zeg altijd, je hebt een groot probleem. En een manier om een groot probleem op te lossen is om het te breken in stukjes en kleine problemen oplossen. Zo doe je dat. En dan zout is dan aarde en het representeert het lichaam. Dus geest, ziel en lichaam. En dan staat zout voor stabiliteit en structuur. Ja, het is de substantie waarin transformatie wordt verankerd eigenlijk. Ja? Dus dan kan je zeggen aarde is wanneer stabiliteit en structuur wordt geankerd. Dus in de fysieke lichaam. In principe kan je zeggen ons lichaam is een beker voor onze ziel en ons geest. Die worden daar geankerd. Die krijgen daar quote-unquote stabiliteit. Ja? En dus daarom verbind ik het ook met keizer. En integratie, dat is dan de wereld. Dat is dan integratie, voltooiing. Ja, diepere symboliek. Zout biedt een stabiele basis waarop innerlijke en uiterlijke transformatie kan plaatsvinden. Oké? Dus en nu gaan we. Dus ik heb je dan een beetje het idee gegeven van alchemie. Wat de 4 fases van alchemie en de 3 basismateria. Dus wat ik dan noem dan de tria materia. Of tria prima. Ja, hebben we dan besproken. Nu gaan we een beetje hebben over de reis van de dwaas, dus van de ziel, door de lens van alchemie. Ja? Dus zoals je weet, Nigredo is de eerste fase. Nigredo is zeg maar zwart maken. Eigenlijk is het afbraakaspect. Voordat we elk ander element gaan vormen, moeten we de huidige element, de structuur breken. Want we moeten Lego-stukjes maken van de elementen. Als je begrijpt een beetje hoe het werkt, heel veel moleculen die, ik gebruik kinderwoorden nu, die plakken aan elkaar. Ja? Er zitten lijm tussen. Om die lijm af te breken, zodat je dan zeg maar elke component apart kan krijgen, moet je vuur aan geven. Dat is dan wat ik dan noemde de fase van verrotting eigenlijk. Dat is dan zeg maar wat ze dan ook noemen Nigredo. En die 2 kaarten die erbij passen is dan natuurlijk de dood. Ja? En de toren. Nou, ik wil wel even 1 ding zeggen. Nogmaals, de dood is geen slecht kaart. De dood, heel veel mensen kijken heel negatief aan. Maar sowieso, doodgaan is niet slecht. Er zijn mensen die bang zijn voor hetgene wat buiten hun bereik zijn. Die zijn bang voor dood. Ja? Maar de dood is eigenlijk geen slecht kaart. Ja? Maar deze stap, dus die Nigredo-fase, vertegenwoordigt eigenlijk dood van de ene component en het begin van de transformatie van de andere component wat je naartoe wil gaan. Ja? Dit is ook het worden. Je bent continu aan het worden. Je bent continu nieuwe gedachtegangen aan het aannemen. Je bent continu nieuwe ideeën aan het bestuderen, aan het bedenken. Zodat je wat zuivere ideeën krijgt. En je laat leiden door zuivere, betere ideeën in je leven. Daar gaat het om. Het gaat niet eens om. Het gaat door het proces om steeds je gedachtegang te verzuiveren en beter maken. En waardoor je zelf ook beter wordt. En een, even zo zeggen, morele persoon wordt. Een moreel persoon. Ja? Dus het is de dood en de toren. De toren, niet vergeten, is transformatie. Ja? Het loslaten van de ego is hier waar we op doelen. En gehechtigheden van vroeger. Zodat je ruimte krijgt voor een spirituele groei. En dan zie je daar, heel toepasselijk, heb ik daar onderaan
helemaal rechtsboven. Dus als het groter wordt, dan kan ik het laten zien. Helemaal rechts beneden. Dan zie je daar quick. Ja? Dus de quick in deze fase vertegenwoordigt de chaotische, ongevormde potentie. Ongevormde staat van potentieel, zeg maar. In die grid ontmoedigt quick eigenlijk ons voor overgave. Ja? En de zwavel in dit aspect, want ik gebruik ik gebruik quick, zwavel en zout als kwaliteiten die we moeten hebben in de fase. En deze fase is een fase van chaos, is een fase van loskrijgen van oude egocentrische gedachtegangen. Oude gedachtegangen die ons niet helpen vooruit te komen. Ja? Dus voordat we überhaupt starten, moet dood plaatsvinden. En dan moet transformatie plaatsvinden. Vandaar deze twee kaarten. En dan zeg ik van, oké, welke kwaliteit moet een mens hebben in deze staat? Wel, in elke fase moeten we alle drie hebben. Maar in deze fase, quick vertegenwoordigt de chaotische, ongevormde staat van potentieel. Dus waar we naartoe kunnen komen bijvoorbeeld. En het moedigt ons uit om zeg maar, overgave, ontbinding en acceptatie van het onbekende aan. Dus waar we naartoe gaan. Dus dit is quick vertegenwoordigt iets beters. Dus die moet ons moedigen om onze huidige staat te ontbinden. En dan heb je dan zwavel weerspiegelt de vurige passies en onzuiverheden die tijdens deze fase moeten worden verbrand. En zout vertegenwoordigt de residu, de as. Dus wanneer het proces afgelopen is, wanneer we dan zeg maar klaar zijn met het ontbindingsproces, dan dat representeert dan de zout. Dat is dan die fase waar je dan klaar bent om weer iets nieuws aan te nemen. En dat is dan de albedo, is wassen. Voordat we iets nieuws gaan aannemen, überhaupt, dan moeten we gaan wassen. Wat ik dan eigenlijk noem kennis tot ons nemen. Ja? Kennis tot je nemen, dat is deze fase, het wassen van de fase. Dus op het moment dat je dan oude gedachtegangen hebt losgelaten, eerstvolgende fase is nieuwe kennis tot je nemen. Degelijke, betere kennis tot je nemen. Ja? Dan je vroeger had. Ja? En die moet je dan in staat stellen om verder te groeien. Dus albedo symboliseert zuivering en helderheid na de chaos. Ja? Dus de ster is hier zeg maar de tarotkaart die ik bij heb gezet. Het is hoop en zuivering, want het representeert hoop en zuivering, sterrenkaart. En de hoge priesteres, dat is introspectie. Heel vaak ga je naar binnen. Je gaat meer mediteren. Je gaat meer bezig zijn met het zelf. Want jij bent jezelf nu aan het transformeren. Daar moeten we naartoe gaan. Iedereen moet zichzelf gaan transformeren en een beter mens worden. Ja? En de diepere symboliek is de ziel. Die wordt voorbereid op verlichting. Ja? Dus dat is wat je doet. Je gaat jezelf leren kennen. Zodat je jezelf kan voorbereiden tot iets nieuws. Ja? Dus dat is het wassen aspect. En de quick hier vertegenwoordigt helderheid, inspiratie. Ja? Nog steeds hetgene waar je naartoe wil gaan. Die moet je dan inspireren sowieso. Dus de quick vertegenwoordigt zeg maar het nieuwe staat. De nieuwe betere staat. Het is de vloeibaarheid van jouw eigen bewustzijn, zeg maar, zou ik zeggen. En we willen we moeten daar naartoe gaan. Naar het betere aspect van jezelf. En de zwavel symboliseert verfijnde verlangens. Na het vuur krijg je dan die as, bij wijze van spreken. En, maar in dit geval de zwavel, een gezuiverde wilskracht. Dat vertegenwoordigt zwavel. En zout wordt een stabiele basis voor de pure essentie. Van de transformatie eigenlijk, van de zelf. Hier ben je eigenlijk niet langer besmet met onzuiverheden trouwens. En dan deze aspect, dat citrinitas, de fase van verlichting. Nou, dat is een makkelijke, dat is een no-brainer. Dat is in de zon. Ja, die worden hierbij geassocieerd. En het oordeel. Wakker worden. Ja? Op het moment dat omdat je dan zeg maar je ego hebt achtergelaten, nieuwe ideeën tot je hebt genomen, dat is het wassen. En nu ga je begrijpen. Verlichting is begrijpen. Ja? Dan ben je bewust geworden. Ja? Het is niks anders dan begrijpen. En begrijpen, hoe weet je dat je hebt begrepen? Op het moment dat je de juiste acties kan uitvoeren.
Dat is dan wanneer je weet wanneer je... En hoe weet je dat je de juiste acties hebt uitgevoerd? Door de resultaten. Als de resultaten, zeg maar, goede resultaten zijn, die voordelig zijn, niet alleen maar voor jou, maar ook voor anderen. Dus dat betekent dat je anderen niet hebt getrapt om te komen waar je bent gekomen. Dat je anderen niet hebt vermoord om te komen waar je bent gekomen. Dat je anderen niet hebt gestolen om te komen waar je bent gekomen. Ik weet niet hoe duidelijker het moet zijn, man. Ja? Dan heb jij in wijsheid gehandeld. Dan ben je ook verlicht. Dus dat betekent dat je een manier hebt gevonden om iets te doen zonder dat je pijn doet aan je buurman. Zonder dat je je buurman hoeft te vermoorden. Zonder dat je dan, zeg maar, het universum kapot moet maken. Nou, de vraag is aan jullie nu. Kijk om je heen. Zijn we in die staat? Kunnen wij een oplossing bedenken dat volledig in harmonie is met onze universum? Met het aardbol. Met onze natuur. Kunnen we dingen maken, computers, kleren, zonder dat we dan, zeg maar, onze omgeving kapot maken? Onze lucht vervuilen? Kunnen we kleren maken zonder dat te doen? Kunnen we eten zonder dat wij vervuiling veroorzaken rondom ons heen? Zonder dat we vermoorden? Kunnen we dat doen? Ja? Dus op het moment dat we dat niet kunnen doen, zijn we nog niet wakker. Dit is de reden waarom we wakker worden. Het heeft te maken met begrijpen je rol binnen het geheel. En deelnemen aan de harmonisatie in plaats van aan het afbreken daarvan. Ja? Dus dit alleen zou je kunnen zeggen van ja, ik ga mijn gedrag aanpassen in alle aspecten van mijn leven zelfs. Ja? Maar goed, en de laatste fase is rubido. Dus de laatste tarotkaart ook volgens mij. Of de laatste sheet. En dat is de fase van eenheid. Het realiseren, op het moment dat je dan verhelderd bent, verlichting hebt bereikt, dan wil je niks anders. Je wil gewoon één zijn met de natuur, één zijn met het algehele. Want je wil deel zijn aan het vooruitgang van de mensheid, in plaats van aan zijn verdoeming. Ja, dit is het rode werk, fase van voltooiing, eenheid. In de tarot is het de matigheid. Niet vergeten, matigheid, mensen. Waarom ik het hier heb gezet, is omdat de balans is gehouden. Jij bent nu deel van die balans. Jij houdt die balans in staat. Jij zorgt ervoor dat als er heel veel slechte dingen gedaan wordt, dan ben jij als een balansaspect van het gehele. Je zegt van nee, zo werkt het niet. Het moet op een andere manier gebeuren. Ja? Op het moment dat jij verlicht wordt, dan kan jij gewoon verder en zeggen van nou, dit is niet moreel, dit is niet dit. Dus dan ga je ook oordelen eigenlijk, ja. Ja? Heel vaak vinden mensen dat helemaal heel lastig. Ja, je mag niet oordelen, Glenn. Ja, eigenlijk dat is mijn taak. Ik heb geen andere taak dan te oordelen. De enige wat ik probeer te doen is uit liefde dingen uit te leggen. Ja? En men moet oordelen, want men moet ook op een gegeven moment begrijpen dat sommige dingen niet kunnen. Vooral als het anderen pijn doet. En vooral als andere dingen kapot maken. Die je niet mag kapot maken. Want dat is wat recht betekent. Recht betekent hoe moet je handelen. Recht betekent niet wat moet ik krijgen van de staat. Ik heb recht op eten, recht op studiefinanciering. Ik heb recht op al deze dingen. Dat is geen recht. Ja, dat hebben we van gemaakt. Met onze domme koppen. Recht betekent wat mag ik wel doen en wat mag ik niet doen. Dat betekent recht hebben. Ja? En recht hebben heeft te maken met eigendom. Want als ik dan zeg maar eigendom van een ander aanraakt, dat mag je niet doen. Dat noemen ze dan stelen. Of je verstoort mijn privacy. Ja? Al die dingen. Dus niet stelen. Het is eigendom. Alle rechten zijn eigendomsrechten, mensen. Alle rechten zijn eigendomsrechten. Ja? Dus omdat iets van mij is, jij hebt geen recht om zomaar te komen en weg te halen. Dat is niet je recht. Men denkt heel vaak van wel. Ja? Omdat men denkt dat, omdat wij hebben gestemd en wij hebben, zeg maar, wetten gemaakt, et cetera, dat wij rechten hebben om mensen te lopen lastig te vallen de hele dag. Ja? Maar dat is, maar goed, laat me niet lachen. Maar goed, dat is wat men denkt. Maar ik begrijp ook waarom mensen dat denken, omdat mensen geen andere oplossing kunnen bedenken dan die constructies die we hebben. Omdat ze niet verteld worden en omdat ze ook ze kunnen niet verder denken dan wat voor hun gebracht werd door
dezelfde mensen die jouw leven proberen kapot te maken. Dus wat jij moet begrijpen is dat deze constructies hebben we niet nodig. Dat is eigenlijk waar ik naartoe wil gaan. Hebben we niet nodig. Ja? En als jij dan vrij bent en als jij ook iemand anders hun vrijheid gunt, zonder dat je dan constructies maakt om een ander hun vrijheid af te pakken, als je dat allemaal doet, dan word jij ook gerespecteerd uiteindelijk. Want al deze constructies die jij nu ook allemaal accepteert, die komen ook op een keertje naar jou toe. En die, wat ze dan zo zeggen in het Engels, they bite you in the ass. Ja, want dezelfde constructies gaan jou ook pakken. En dan wanneer het jouw beurt is, dan vind je het ook niet leuk. Dus we moeten dan deze dingen goed gaan begrijpen. In ieder geval, Quick, hier vertegenwoordigt de eenheid van geest, ziel en lichaam. Volledig gerealiseerd en vrij stromend is. Dat is zeg maar wat het eigenlijk inhoudt hier. En zwavel hier wordt de vonk van goddelijke creativiteit en universele liefde. De universele liefde betekent ook balans. Ja? Je bent niet partijdig, je bent eigenlijk objectief. Dat is liefde. Liefde is objectiviteit trouwens. Ja? Ja, heel veel mensen kunnen het niet inzien. Maar dat is de reden waarom je zegt ook dat God liefde is. Ja? Het is gewoon balans. Je hebt balans in jezelf. Ja? En ik heb dit ook een keertje uitgelegd, omdat je bijvoorbeeld, seks is geen liefde, omdat je dan natuurlijk, seks is een creatieve energie en je kan balans daar creëren. Want als je uit balans bent en je sext bijvoorbeeld, en met die intentie, dan kan je bijvoorbeeld die balans in jezelf en in iemand anders, kan je dan herstellen. Ja, daarom zitten hier heel veel mensen die zitten te lachen wanneer ze klaar zijn met seksen. Want dan zitten ze weer in balans. Ja? Dus, maar het is de liefde in het algemeen. En dan verwaren ze dan die balans met liefde, dat zeg maar de liefde is. Maar die balans, liefde is heel iets anders. Het is gewoon balans. En het wordt zout hier vertegenwoordigt de geperfectioneerde vorm. De steen der wijze. Ja? Dus op een gegeven moment, en eigenlijk vind ik zelf dat de alchemie, althans in mijn geval, duidelijker maakt hoe je de steen der wijze, dat is dus dan de kundalini, wakker maakt. De kundalini maakt je wakker, mensen, door moreel te zijn. Dat is de voorwaarde voor de kundalini om wakker te worden. Dat is het. Je moet moreel worden. Er is geen andere keuze. Je kan niet meer deel maken aan de kundalini is de kracht dat is de kracht die iedereen zoekt. Die is die biedt je onsterfelijkheid, tenminste dat je lang leeft. Ja? Als jij met een aantal technieken al, als jij een klein beetje je best doet, ja, en je gaat zoeken, met een aantal technieken al, ja, krijg jij genoeg informatie hoe je je leven, tenminste met 20% kan, je leeftijd kan langer maken. Onze oude mensen, zeg maar, onze voorouders, die vertellen ons, het lichaam kan leeftijden bereiken van honderden jaren. Nou, als wij gemiddeld nemen van 120 jaar per persoon, wat niemand bereikt, dat is wat ik dan noem de maximale leeftijd. Het is niet de gemiddelde leeftijd. De gemiddelde leeftijd is bij mannen volgens mij 75, 80. Bij vrouwen 80, 85. Oké? Dus het is allemaal niet. En dan is de maximale levenscapaciteit van elk individu die nu rondloopt 120 jaar. Althans, dat hebben ze dat hebben ze dan in ons DNA. Ze hebben ons DNA aangepast. Daarom kunnen we. Wat je moet doen is het ontgrendelen. Maar goed, als jij met deze limiet al een aantal dingen doet, en als jij gewoon een beetje je huiswerk doet, ik ga wel beetje bij beetje al deze dingen vertellen, maar natuurlijk, je begrijpt wel, ik kan niet alles in één podcast proppen. Maar als jij nu al wil weten, zou ik zeggen, ga maar onderzoeken wat onsterfelijkheid is überhaupt en hoe ga je dat bereiken, et cetera, et cetera. En kijken wat het cult daarover vertelt. Alchemie, die vertelt daarover. Ja. Maar als jij gewoon zonder dit allemaal en gewoon een aantal stappen, fysieke stappen onderneemt al. Bijvoorbeeld
naar de gym gaan, oefeningen doen, gezond eten, noem maar op. Dat al kan je langer laten leven. Dus als ik praat over veganisme, ik praat het niet vanuit het optiek van een soort religie of een cult. Heel veel mensen die benaderen het op die manier. Maar ik benader het meer, ik benader het op twee aspecten daarvan. Is het aspect van onsterfelijkheid. Wat je eet, ben je. Dus je moet kijken wat je eet, zodat je zorgt ervoor dat je lichaam in de perfecte conditie is, zodat je zo lang mogelijk kan leven. Dat is één. En een ander aspect daarvan is de morele aspect. Dat ik dan zeg van ja, ik vind niet dat ik recht heb om een ander wezen leven te ontnemen. En ik weet dat er ook tegenargumenten zijn hierin. Dat begrijp ik ook wel. Want te zeggen, ja, de plant leeft ook en al die andere onzin tegenargumenten die men zegt. En in principe kan je zeggen, oké, je kan wel een deels heb jij een punt. Maar het idee is om te groeien. Ja? Begin maar het pad te lopen. Want als ik tegen jou zeg, je hoeft helemaal niet te eten, dan begrijp je wel, oké, nu praten we verder. Want hetgene wat je juist doodmaakt is eten. Maar dit is geen propaganda om niet te eten, mensen. Want je moet wel geïnitieerd worden, dus kennis tot je nemen. Je moet wel begrijpen wat je aan het doen bent. Dan beginnen beetje bij beetje de stappen te ondernemen. Die je moet ondernemen om te bereiken wat je wil bereiken. Ja? Maar als jij goed begrijpt, als in het kader van gezondheid, als wij eten in ieder geval, het is natuurlijk gezonder om groenten te eten, want het is levend eten, dan bijvoorbeeld dierenvlees te eten, want het is dood eten. Ja? Dus dat al is genoeg reden om te zeggen van, ik ga mijn eetpatroon aanpassen. Gezondheidsredenen. Ja? Heel veel mensen helaas, die krijgen het gewoon in een strot geduwd, omdat ze gezondheidsproblemen hebben. Dat moeten ze wel gewoon. Ja? Dus, maar dat alleen al maakt het leven langer. Dus onsterfelijkheid is uitermate een punt van discussie in het occulte. En deze Kundalini-energie, eenmaal wakker, en ik zeg, dit is ook geen propaganda om het zomaar te gaan openmaken, maar het is al een hele gevaarlijke energie ook. Dus je moet ook nogmaals geïnitieerd worden. Maar eenmaal die open is leven, die wordt leven langer. Maar gezond eten, volgens mij is het al wetenschappelijk bewezen als je gezond eet. En dan gezond eten bedoel ik niet een broodje kaas eten met kropsla. Gezond eten betekent je begrijpt wat je eet. En de juiste vitamine en mineralen zitten in je lichaam. Dat bedoel ik met gezond eten. De tijd van eten is duidelijk voor jou. Je gaat niet zomaar eten door de dag heen, want je harmoniseert je eetpatroon met het cyclus van de dag. Dat soort dingen. Als je dat soort dingen is wetenschappelijk al bewezen dat je 10% tot 20% langer kan leven. Dus dan gaat jou 120 jaar kan schieten helemaal tot 180 tot zelfs volgens mij 200 jaar. Dat is alleen maar met je eten. Dus als je dan zeg maar zelf op een geestelijke manier ook dit aanpakt, die twee gecombineerd samen, dan kan ik zeggen van ja, mijn voorouders misschien hadden gelijk. Je kan de lichaam duwen tot een langere leeftijd. Maar goed, het is gewoon voeding voor gedachten. Daarmee eindig ik de podcast van vandaag. Het idee is natuurlijk, kijk, ik ben niet hier om te zeggen van dit is het en zo moet het en dit en dat en dat. Ik geef je gewoon inzicht in de tradities. Ja? En iedereen moet zijn reis doen. Daarom heet het eigen pad. Ik geef je de basis en jij moet het verder uitbreiden. Jij moet zelf jezelf, je moet niet geloven wat ik zeg. Ik ben je eigenlijk mijn huiswerk aan het delen. Ja? En jij kan zeg maar, dit is de basis en je kan het uitbreiden. Je kan het zelf eigen maken. Dat is eigenlijk mijn hoop. Dat jullie iets aan hebben om zelf je pad te lopen. Ja? En dat je dan zelf besluit kan nemen in je leven. Dat je niemand moet hebben om te zeggen van ja, we hebben deze wet gemaakt. Dat is allemaal onzin. Gewoon zeggen ik wil niet meedoen en klaar. Je gaat niet meedoen, je wil niet meedoen. Ik ben niet je slaaf en klaar. Niemand kan aan je ziel komen, toch wel. Ze denken wel, maar ze kunnen niet. Je laat ze toe. Maar niemand kan aan je komen.
Laat niemand jou die stomme gedachten wijsmaken, want het is niet waar. Je gaat ook niet naar de hel, niks van die dingen. Wat je moet doen, is je cool moreel maakt. Dat moet je doen. En daarmee eindig ik vandaag. Vooruitblik voor volgende week. We gaan praten over waarzeggerij. We bespreken de geschiedenis daarvan een beetje. En dan gaan we kijken over hoe we dan tarot kunnen gebruiken voor zelfrespect. Dus, we hebben eigenlijk al besproken hoe we dat gebruiken voor zelfreflectie. Maar in de waarzeggerij heb je ook een aspect daarvan en een hulpmiddel voor voorspelling. Waar ik zelf wat ik dan noem dan zeg maar een kleinere aspect van de tarot is. Die gaan we dan volgende week doen. Ja? Ik hoop dat jullie vandaag leuk hebben gehad. Zoals altijd zeg ik altijd dat ik wil dat wij onszelf transformeren tot een beter mens. En er zijn tools daarvoor. Tarot is één daarvan. Dus gebruik die tools. Ik heb mijn best gedaan om als een kind deze zogenaamde moeilijke tradities uit te leggen. De symbolieken ervan in het licht te brengen. Dat zijn allemaal nodig. Je kan het allemaal gebruiken voor aspecten van je bewustzijn te ontwikkelen. Nogmaals, bewustzijn. Wanneer je bewust bent, betekent gewoon je weet het. Maar bewustzijn heeft ook te maken met wijsheid. Dat verwijst ook meteen naar, oh, ik kan de juiste acties ondernemen. Bewustzijn heeft 4, wat ze dan noemen in Kabbalah 4 werelden, wat ze dan noemen in Tarot 4 elementen, wat ze dan noemen ook in alchemie de 4 basiselementen. Er zijn 4 aspecten: het denken, het voelen, het doen, maar de dochter is het spreken. Ja? Dus het doen, het spreken zijn fysieke dingen die je in de fysieke wereld kan manifesteren. Ja? Dus ik wil dat jullie die 4 dingen ontwikkelen. Dat maakt je een betere mens. Dat maakt je een moreel mens. Ja? En met moraliteit kunnen we de mensheid in het kader van technologieën, in het kader van samenleving, we gaan omhoog. En de aarde wordt ordelijk. Ja? Niet de chaose troep die ze hebben. Denk zo na. We hebben al meer dan 2000 jaar. Ja? Als je mij vraagt, 5000 jaar zelfs. Hebben we troepsystemen gehad. Met koningen, met communisme, marxisme, democratie, al die onzin. Het werkt niet. 5000 jaar later, het werkt niet. Dus het is niet een nieuwe president kiezen. Het is niet een nieuwe. Het werkt niet. Wanneer leren we nou gewoon? Het werkt niet. Wat werkt, is jezelf ontwikkelen, tot een betere mens maken, helpen een ander hetzelfde te doen, bescherm jezelf, verdedig je familie, verdedig degene die dat ook verdienen te verdedigd te worden, op het moment dat ze dan, laten we het even zo zeggen, in Engels zeggen ze innocent zijn, ja, zijn onschuldig, dus bijvoorbeeld kinderen, komen die dan kinderen? Verdedig kinderen. Als je op straat loopt en je ziet dat er onrecht wordt gedaan aan kinderen, verdedig ze. Ja? Want je bent je broeders beschermer. Je bent het. Ja? We moeten voor elkaar zorgen en punt. Daarom moeten we ook allemaal moreel worden. Zodat we voor elkaar kunnen zorgen op de juiste manier. Mensen, dat was het voor vandaag. Ik wens jullie een prettige avond. En Anoukem Netesh en Mooi Maat. Tot de volgende week, mensen. Dankjewel voor het luisteren.